sleep. Big up Chachi. Ik weet dat men het over en voor had. Maar ik ben vandaag niet van plan te reageren. Want toen ik met die rap shit begon, waren vele van die jongens hun ouders nog maag. Luister wat er doet. Kijk, die demietje bij de lezer door aan ons kopje. Hoe zou dat niet aan die bromi nog op manier? Maar het gaat vanaf het niet about mij, het gaat about mijn boy Turbo. Is dat niet? Dus we gaan naar die code doen. Even eerst die boodschap. DJ. Wanneer ze me tegenkomen, kennen ze precies zo. Die jongens spelen schoon en fris. Terwijl de zakkenleek zijn en zij zelf springen. Ja man, die hebben nog een tak voor u. Nu had ik Margarita staan naar de man. En Margarita als je het goed zegt, ai! Ai! Zijn jullie ready? Oh, zijn jullie ready? Margarita, ben je ready? Ben je ready? Ben je ready? Dan wil ik jullie horen. Luister. Yo, zat de wanneer, zat op je ziel. Even zeker, samen op je ziel. Tot was weer. Dat is de vlot, laat naar waar je bent wanneer dan een shot naar je lot niet maar zat de wanneer. Zat op je ziel. Even zeker, samen op je ziel. Tot was weer. Dat is de vlot, laat naar waar je bent wanneer dan een shot naar de lot. Oké, nu gaan we over naar muziek. Wat is die amigo? Yeah. Nieuw gelijk. Yeah. Margarita, I want to sing a back for me. Yeah, dit is mijn nieuw gelijk. Die harde vind ik zelf maar aan, maar dat maakt niet uit. Yeah, dit is mijn nieuw gelijk. Die harde vind ik zelf maar aan, maar dat maakt niet uit. Ik zeg ze, dit is mijn gelijk, dit is mijn nieuw gelijk. Yeah, dit is mijn nieuw gelijk. Dit is mijn gelijk, dit is mijn nieuw gelijk. Yeah, dit is mijn nieuw gelijk. Zijn je speakers zijn, dat in jouw keller die gaat op je. En plaats ga ik verwijk en ik hoef niet eens een speaker. Ik ga te frustreren, ik ga je informeren wie het zijn, wie ben ik. Ja, ik ben in jouw keller. Ik ben die jongen die altijd steeds willen. Ik ben die meester die vloot in het chillen. Het is niet alles, maar alles is geld. Ik wil de money in het spel en je weet dat het geld. Ik ben fly als een place, dus je roept bij LM. Ik hoor de Suriname roepen liever SLM. Ik hoor het me net, Juizt, dat is ver die ik ken. Nog even die maaien, dat is voor een ik op filters. Dit is mijn nieuw gelijk. Die anderen vind ik zelf aan, maar dat maakt niet uit. Ik zeg, dit is mijn nieuw gelijk. Die anderen vind ik zelf aan, maar dat maakt niet uit. Ik zeg, dit is mijn gelijk, dit is mijn nieuw gelijk. Dit is mijn nieuw gelijk. Dit is mijn gelijk, dit is mijn nieuw gelijk. Dit is mijn nieuw gelijk. Ik heb eens de punchline. Anders zet je denk ik op. Niet zo vinden in de winkel, maar zo krijgt ze me toch. Wat ik wil worden, wat ik doe het weer. 1 op oceaan. Nee, ik wil weer in je check. Je check brown smacks en ik zelf. Ik moet die op Versace, maar ik weet dat je het verder. Ik noem me de deur, want ik ga gewoon door. Geen Maranatha, nee, dit is antwoord. De top is mijn huis, die maar soort op visite. Ik heb nooit geprobeerd, doe ik naar mijn liefde. Geen enkel camera, maar gelijk als ik ze klik. Media player, maar elke show wordt gereageerd.
Yeah, it is manipulate. The other feelings of my heart, but that's not deserve. Yeah, it is manipulate. The other feelings of my heart, but that's not deserve. It is manipulate. It is manipulate. Yeah, it is manipulate. It is manipulate. It is manipulate. Yeah, it is manipulation. Actually aspire, that's my boss, me never say you for eight and aspire. The second time my hand, this is how my head scale. All you think we sell, say you want it, I can dice scale. Yeah, this is my new balance. The heart of it, tell my heart, but that's my dessert. Yeah, this is my new balance. The heart of it, tell my heart, but that's my dessert. This is my balance, this is my new balance. Yeah, it is my new ballet. It is my ballet, it is my new ballet. Yeah, it is my new ballet. Hey, weet je wat we gaan doen? Wanneer ik ga die zeggen dat je iemand mag haten, maar als je wel hekelen aan iemand en die persoon is zegt, dan zeg je, achoo! En die koning is hekelen, achoo! Only I was sick of my focus and go hold up. Even the top, you can get you hold back, set the top and kill you. You can get you hold when your body make a move. Your body make a coma. Only I was sick of my focus and go hold up. Even the top, you can get you hold back.